Met dit filmpje werd bekendgemaakt dat Steven Bergwijn gaat voetballen bij Ajax. Steven Bergwijn ken je misschien wel van het Nederlands elftal. Daar scoorde hij in de laatste 7 wedstrijden 5 keer. Steven Bergwijn! Oh, wat een mooie goal zeg! En nu is hij dus gekocht voor meer dan 30 miljoen. Ja, dat is een heleboel geld. Bergwijn is een aanvaller. Aanvallers zijn altijd duurder, omdat ze doelpunten maken en beslissend zijn. En hij heeft het goed gedaan in het Nederlands elftal ook het afgelopen jaar. Daarom denk ik dat Ajax de gok toch wel aandurft. En Bergwijn wil heel graag naar Ajax. Dus ja, dat hebben ze in Engeland gezegd. Nou ja, als je hem wil hebben, dan moet je goed betalen. Nou, dat hebben ze gedaan. Nog nooit eerder werd er zoveel betaald voor een speler in Nederland. Kijk maar. In de top 5 staat Daley Blind op nummer 5. Hij werd gekocht voor 16 miljoen. Ook veel betaald werd er voor Miralem Soleimani, meer dan 16 miljoen. David Neres staat op 3 met 17,4 miljoen. Op 2 voetballer Sebastien Haller. Voor hem werd 22,5 miljoen betaald. En nu dus Steven Bergwijn met 31,25 miljoen, de allerduurste Nederlandse aankoop. Hier is het toch wel Steven Bergwijn, de invaller. En hij speelde als kind ook al bij Ajax. Toen hij een jaar of 13, 14 was, is hij weggegaan. Een beetje met ruzie, ging niet goed. En toen is hij uiteindelijk naar PSV gegaan. Is hij daar opgeleid en daar doorgebroken. En toen is hij van PSV voor heel veel geld naar Engeland gegaan. En nu haalt Ajax hem voor evenveel geld weer terug. Aan het eind van deze maand komt Steven Bergwijn waarschijnlijk voor het eerst in actie bij Ajax. En daar lijken zijn teamgenoten blij mee te zijn. Welkom.